Hallo, ik ben Asfie Mestler. Ik ben Tennis Dream Talent van de maand september. Dag Asfie, proficiat met je titel van Talent van de maand. Welkom na zoveel blessures hier op de bank te staan. Ja, super. Dat ik mij geen zorgen meer moet maken over mijn pols en gewoon kan tennissen. Dat is echt een tof gevoel. En is die pols nu echt volledig genezen? Ja, ik heb natuurlijk mijn litteken is nog niet helemaal normaal, zal ik zeggen. Maar voor de rest, ik heb geen pijn meer. En ja, na 2 operaties is dat wel nog luchtig natuurlijk. En je won onlangs een $10.000 toernooi van Antalya in Turkije. Je versloeg daar het eerste, derde en zevende reksoft. Hoe voelt het eigenlijk om terug te winnen en dan nog in een $10.000 toernooi? Ja, ik heb natuurlijk wel hard gewerkt in de periode dat ik geblesseerd was. Dus het is natuurlijk wel een beloning en een motivatie om verder te werken. En, ik heb gewoon goed gespeeld, ik heb goede wedstrijden gespeeld, vooral vanaf de kwartfinale. En zeker de halve finale van een heel goede wedstrijd, dus ik was zeer tevreden. En is het vertrouwen eigenlijk terug bij jou of is het in je achterhoofd nog altijd een beetje bezig met die pols? Nee, ik ben totaal niet meer bezig met mijn pols. Ik heb geen enkele match gehad waar ik eigenlijk dacht aan die pols, dus dat is heel positief. Ja, vertrouwen terug. Ik heb natuurlijk nog niet zoveel matchen gespeeld, dus met momenten is dat vertrouwen nog iets minder. Maar ik denk dat dat zeker aan het opbouwen is, dus dat is wel goed. Je bent dit jaar 18 geworden. Hoe combineer je die professionele tenniscarrière eigenlijk met je schoolcarrière? Ik heb zelfs een middelbaar afgemaakt in juni, dus ik heb mijn middelbaar diploma. Dus, ik ben nu begonnen aan de VUB Psychologie, bachelor. En ik doe 3 vakken dit jaar en gewoon zelfstudie. En kijken waar dat komt en hoe moeilijk het is en of dat wel eigenlijk te combineren valt. En word je goed geleid door coaches en therapeuten, fysiotherapeuten en dergelijke? Ja, zeker en vast. Ik heb een heel team op mij. Anne de Vries is eigenlijk de headcoach, zou ik zeggen. En dan ik reis heel veel met Karel van Capelle. En dan heb je nog Michiel Anteunis die ook wel reist, Cindy Leel. Dus we hebben eigenlijk vrij veel trainers en dan natuurlijk nog een heleboel conditietrainers voor te lopen, kracht en eigenlijk bewegingstraining eigenlijk. En dan natuurlijk ook nog de osteopaten en de kines. Dus eigenlijk hebben we een heel team van ons dat ons begeleidt. En dat is denk ik zeker nodig en zeer positief. Je bent een professionele tennister. Vaak wordt gezegd dat het leven op de tour vrij eenzaam is. Je bent ook enig kind. Ja. Voel jij het soms eenzaam? Gelukkig ben ik iemand die ik kan wel op mijn eentje zijn. Ik lees graag een boek, ik kijk graag films, series, dus ik kan mezelf wel bezighouden, dat is zeker een voordeel. En natuurlijk, soms heb je van die momenten, zeker als het een beetje minder gaat, dat je je wat eenzaam voelt. Maar gelukkig bestaat er dus dat is Facebook en gsm's, dus dan kun je snel je vrienden sturen of door skypen en dat is altijd wel leuk. Heb je ook veel vriendinnen naast het kort, naast de tenniswereld? Niet zoveel, maar toch wel enkele. Gewoon van bij mij thuis dan in Gent. En, dat is natuurlijk een totaal andere wereld, dus voor sommigen is dat moeilijk om te begrijpen. Maar ze kennen mij natuurlijk, de meesten kennen mij al heel lang en dat is natuurlijk een voordeel, want die hebben mij zien opgroeien. Dus dat lukt wel. Ja, meisjes van 18 zijn natuurlijk meestal ook met liefde bezig. Ik weet niet. Heb jij lief? Op dit moment niet. Op dit moment niet. Ben je daarmee bezig? Of is dat iets van ik ga volledig voor mijn carrière? Op het moment dat ik geblesseerd was, was ik daar meer mee bezig, omdat ik dan meer tijd had en dat is dan eigenlijk ook een positieve afleiding, denk ik. Nu ben ik eigenlijk zoveel aan het trainen en ik reis ook veel meer terug. En ik heb op dit moment niet echt het gevoel dat ik dat nodig heb, dus ik ben me daar totaal niet op aan het focussen en eigenlijk volop mee aan het concentreren op tennis eigenlijk. En had je een lief toen je in de blessureperiode zat? Ja. Toen wel. Ja. Aangezien je 18 bent, zit je ook in de omschakeling van junioren naar senioren, naar profcircuit bij de WTA. Hoe verloopt die omschakeling bij jou? Ik was 14 toen ik de eerste keer bij de ouders speelde, dus dat was vrij vroeg. Dus ik ben daar vroeg mee begonnen en die overschakeling is zeker moeilijk. Het is een ander soort tennis ook dan bij de juniors. Maar ik denk dat dat wel vrij vlot gaat en ondertussen ben ik het wel gewend, denk ik. En wat is het grootste verschil volgens jou? Het is gewoon harder. Ik denk dat er is ook meer geld mee gemoeid natuurlijk. Het is je job, je moet ervan leven.
En veel meisjes zijn misschien al 24 en die zitten nog misschien 10.000 te spelen. En ik denk dat het logisch is dat iedereen dan ook harder werkt dan bij de juniors. Dat is nog eigenlijk voor een stukje hobby. Ik denk dat dat er veel mee te maken heeft. En ja, ik denk dat het gewoon sneller gaat, ook bij de volwassenen, wat mij logisch lijkt. Omdat iedereen fysieker is, ouder, je hebt meer ervaring. Dat logisch is. Bij de junior heb je het waargemaakt, nummer 1. Als je ook naar de successen, het dubbel enkelspel, hoe probeer je waar te maken op WTA-niveau? Ik denk hard werken, dat het sleutel is, of ik hoop dat toch. En gewoon blijven werken en blijven gaan en erin geloven. En mijn spel verder ontwikkelen. Ik denk zorgen dat ik nog altijd een goed team om mij heb en dat alles eigenlijk als een puzzel in elkaar past. En ik hoop dat dat dan genoeg is om mijn doelen te halen en hopelijk ook gewoon ver te geraken in de Grand Slams later. En je bent talent van de man bij Tennis Dream. Wat vind jij eigenlijk van het project Tennis Dream? Ik vind het eigenlijk een zeer goed project. Ik denk dat dat iets is dat ook een stimulans is voor veel juniors zeker en ook voor ook bij de profs. Ik denk dat dat iets is dat nodig is in de tenniswereld en dat is super tof dat Laurent dat plus niks doet.